Van harte welkom bij aflevering 11 van de Foundation for Life podcast. De afgelopen keer heb ik wat verteld over het boek Hebreeën, wat ik ook wel het transitieboek genoemd heb. En aan het einde van die aflevering deelde ik wat gedachten over de betekenis van de nieuwe hemel, de nieuwe aarde, het nieuwe of het hemelse Jeruzalem. En ik ben geëindigd met een paar versen uit de laatste hoofdstukken van het boek Openbaring. En ik heb mezelf toen een beetje verleid om daar wat meer over te zeggen, hoewel het eigenlijk niet in de oorspronkelijke planning stond zoals ik die had uitgedacht. En ik heb gezegd dat de volgende aflevering dat ik daar wat meer over zou delen. Dus belofte maakt schuld. Deze aflevering is een kort uitstapje naar Openbaring en de volgende keer zal ik de serie afsluiten over het begrijpen van verbonden. Voordat ik van start ga, denk ik dat het wijs is om te benadrukken dat deze aflevering een onderdeel is van een hele serie. Je kunt de aflevering los beluisteren, maar ik raad je aan om de hele serie te beluisteren, zodat je de context helder hebt waarbinnen ik dit zie. En op die manier heb je denk ik meer baat bij deze aflevering dan wanneer je het alleen maar als een losse aflevering beluistert. Nou, ik wil eigenlijk meteen met de deur in huis vallen. Ik wil starten met het citeren van een quote van Augustinus. Toen ik deze quote voor het eerst hoorde, was ik geschokt en kon ik het eigenlijk bijna niet geloven. Augustinus was betrokken bij het vaststellen van de kanon. Hij was eigenlijk een beetje de voorzitter van dat proces. En ze behandelden de vraag welke boeken er werden gezien als gezaghebbend en welke boeken moesten er in de Bijbel komen. En destijds was er een hoop discussie over het boek Openbaring. Veel mensen noemen het boek Openbaringen, maar het gaat echter niet over meerdere openbaringen. Het gaat over openbaring in enkelvoud, de openbaring van Christus, dat is de titel van het boek, maar dat terzijde. Er was dus veel twijfel over het wel of niet accepteren van openbaring als boek in de Bijbelse kanon. En Augustinus die heeft daar toen iets over gezegd, wat iets laat zien van de denkwijze van hem en mogelijk van meerdere mensen in die tijd. En hij heeft een soort disclaimer gegeven. Openbaring mag toegevoegd worden aan de kanon, maar. En dan zegt hij, openbaring mag niet letterlijk genomen worden en mag nooit gebruikt worden als toekomstvoorspelling. Ik zal het nog een keer zeggen. Openbaring mag niet letterlijk genomen worden en mag nooit gebruikt worden als toekomstvoorspelling. Denk nu eens rustig na over de manier hoe het boek Openbaring vandaag de dag gezien wordt. Het wordt volgens mij behoorlijk letterlijk genomen en het wordt gelezen als een profetie over het einde van de wereld. Het is de voorspelling van de toekomst. Precies waar Augustinus destijds van zei, dat moeten we dus niet doen, dat moeten we nooit doen. Nou, als ik de vrijheid mag nemen, dan kun je op basis van de quote van Augustinus zeggen dat in ieder geval in zijn interpretatie openbaring beeldspraak was over een gebeurtenis in zijn verleden. En persoonlijk kan ik me goed vinden in die uitspraak. Openbaring is beeldspraak met betrekking tot een gebeurtenis in het verleden. Een leestip voor de liefhebbers die zich hierin willen verdiepen is het boek Revelation Realized van Samuel G. Dawson. Een Engels boek, niet heel makkelijk geschreven moet ik zeggen, een dik boek ook, waarin de schrijver vers voor vers het boek Openbaring behandelt vanuit dit perspectief dat het gaat over een gebeurtenis die al plaatsgevonden heeft. Nou, ik wil kort een paar argumenten aanstippen om de suggestie dat openbaring in het verleden vervuld is, kracht bij te zetten. En allereerst is dat de parallel die we kunnen zien met het boek Ezechiel. Dus heel veel symbolen die voorkomen in het boek Openbaring zien we ook terugkomen in het boek Ezechiel. Ik zal er een aantal noemen. Het visioen van de troon, de 4 plagen, de toren van God, het zegel op het voorhoofd van de heilige, de kooltjes op het altaar, het eten van het boek, het meten van de tempel, Jeruzalem en Sodom, de beker van de toren, de wijnstok van het land, de grote hoer, het klaaglied over de stad,
het feestmaal voor de aaseter, de eerste opstanding, de strijd met Gog en Magog, het nieuwe Jeruzalem, de rivier van leven. Allemaal symbolieken die we vinden in Openbaring en ook in Ezekiel. Ik lees een stukje voor uit het Betere Verbond, het hoofdstuk Openbaring, het einde van het Mosaïsch Verbond. Daar staat het volgende. De lezers in de eerste eeuw zullen deze parallel hebben herkend en de implicaties ervan begrepen hebben. Ze zullen hebben begrepen dat Johannes over een gebeurtenis profeteerde die heel erg zou lijken op wat Ezekiel had geprofeteerd. Het enige verschil was de verwoester, Rome in plaats van Babylon, en het eindresultaat. Terwijl Ezekiel profeteerde over een terugkeer na de ballingschap en een herbouw van Jeruzalem, voorzegde Johannes geen van deze dingen. Hij profeteerde in plaats daarvan dat Jeruzalem vervangen zou worden door een nieuwe hemel, een nieuwe aarde en een nieuw ofwel hemels Jeruzalem. De eerste lezers zouden ook dit verschil hebben opgemerkt en ook de grote verschuiving waarover werd geprofeteerd. De realiteit van deze parallel wordt bevestigd door het historische feit dat de vernietiging van Jeruzalem in 586 voor Christus op precies de dag van de Joodse kalender plaatsvond als de vernietiging van de tempel in 70 na Christus. Deze ongelofelijke parallel tussen deze twee data bevestigen dat deze twee profetieën hetzelfde concept bevatten. Alleen zal er deze keer geen herbouw en herstel meer plaatsvinden. In plaats van terugkeer naar het oude verbond zouden ze volledig overgaan naar het nieuwe verbond. Dit is de reden waarom Johannes het zo opschreef. Door dezelfde structuur en beeldspraak te gebruiken als Ezekiel en door te putten uit Jesaja en Jeremia schilderde hij een duidelijke vergelijking tussen wat eerder gebeurd was en wat op het punt stond om opnieuw te gebeuren. Nou, dat is het eerste punt wat ik wil maken. Dus de parallel met Ezekiel en zijn profetie over de verwoesting van de tempel. Het tweede punt is dat zowel Matthäus, Marcus als Lucas een reden op de Olijfberg hebben, zo noemen we dat. Hun voorspelling van de verwoesting van de tempel. En het is boeiend om die naast elkaar te leggen, want meerdere keren legt de ene schrijver een term uit die de andere schrijver heeft benoemd. Bijvoorbeeld Matthäus die spreekt over het gruwel van de verwoesting en Lucas omschrijft eigenlijk wat dit is, als de legers voor de stad staan die de stad gaan verwoesten. Dat is de gruwel van de verwoesting. Of bijvoorbeeld Matthäus 24 die omschrijft over let op de olijfboom. Sommige mensen zien de olijfboom als Israël, maar als we dan consequent zijn daarmee, dan betekent dat dus dat Jezus Israël vervloekt heeft. Want Jezus vervloekte de olijfboom en hij zei, er zal nooit meer vrucht aan je komen. Maar als je Lucas leest over hetzelfde gedeelte, dan zegt Lucas dat veel breder. Hij zegt, let op de olijfboom en alle andere bomen, want aan de boom kun je het seizoen herkennen. En kun je herkennen of de vervulling van de profetie aanstaande is. Hij heeft het niet specifiek over de olijfboom, maar over alle bomen. We hebben vrij recent een hele conferentie gedaan met Paul White over Matthäus 24. Dat is te beluisteren op ons YouTube-kanaal. Maar het punt wat ik wil maken is dat Matthäus 24, Marcus 13 en Lucas 21 dezelfde gebeurtenis beschrijven. De voorspelling van de verwoesting van de tempel. Alleen Johannes schrijft daar niet over in zijn evangelie. En een suggestie is dat de brief Openbaring de reden op de Olijfberg is van Johannes, beschreven vanuit zijn perspectief. De gedachte is dat zijn gevangenschap tijdens het schrijven van de brief een van de redenen was voor de enorme hoeveelheid beeldspraak en symboliek die je tegenkomt. De Romeinen checkten namelijk iedere brief die de gevangenis uitging. En stel je voor dat Johannes een brief naar de kerk zou schrijven, maak je klaar, de Romeinen komen straks de hele stad verwoesten, precies zoals Jezus voorspelde. Nou, dan was er een hele kleine kans dat die brief de gevangenis uitgekomen was. En mogelijk is dit de reden geweest voor de hoeveelheid beeldspraak die in de brief staat. Voor de Romeinen was het abracadabra. Die hadden geen benul waar dit over ging.
Maar de Joden daarentegen wisten precies waar Johannes op doelde. Zij herkenden de beeldspraak en de parallel naar Ezekiel. Zij wisten wat Jezus had geprofeteerd. En het was eigenlijk een aanmoediging. Hou vol, het gaat spoedig gebeuren. Een derde reden voor de vervulling in het verleden is de volgende. De brief Openbaring staat vol met spoedig. Het start ermee. Openbaring 1 vers 1. Dat wat spoedig moet geschieden. En het komt steeds terug. Spoedig gaat dit gebeuren. Dus het begint ermee en het eindigt ermee. Openbaring 22 vers 10. Daar staat: verzegel de woorden van de profetie van dit boek niet, want de tijd is nabij. Dus je moet deze profetie niet verzegelen, want het gaat snel gebeuren. Daniel daarentegen, die honderden jaren eerder een profetie krijgt van de Heer, wordt verteld: je moet de woorden van deze profetie moet je verzegelen, want het duurt nog lange tijd. Nou, de tijd van de vervulling van de profetie van Daniel duurde ongeveer 500 jaar. En hij moest zijn boek verzegelen, want het duurde lange tijd. Johannes moet zijn profetie niet verzegelen, want het gaat snel gebeuren. Het zou dan ook niet logisch zijn om te denken dat de profetie 2000 jaar later nog steeds niet uitgekomen is. Een vierde gedachte hierbij is deze. Het oude verbond wordt ook wel omschreven als een huwelijk tussen Israël en tussen God. En Openbaring kun je lezen in de context van de definitieve scheiding met het oude verbond en de installatie van het nieuwe verbond, gesymboliseerd door opnieuw een huwelijk, de bruiloft van het lam. Het is denk ik cruciaal om deze brief te lezen vanuit het perspectief van de oorspronkelijke ontvangers. Wat hebben zij hiervan begrepen? Hoe hebben zij al die beeldspraak en symboliek geïnterpreteerd? De brief was gericht aan een specifieke doelgroep en bedoeld om mensen in die tijd te bemoedigen. Hoe bemoedigend zou het voor ze geweest zijn als ze een brief ontvangen vol met zaken die pas duizenden jaren later plaats gaan vinden. Ik heb het al eerder genoemd. Lezenrelevantie, historische context zijn cruciaal. Hoe hebben de oorspronkelijke toehoorders dit begrepen? En vervolgens kun je jezelf de vraag stellen: wat kan ik hiervan leren? De poel van vuur bijvoorbeeld heeft voor ons een hele andere lading dan voor de oorspronkelijke toehoorders. Voor de mensen in die tijd was het geen verwijzing naar de hel of naar het hiernamaals. De Dode Zee werd namelijk de poel van vuur genoemd. Door de samenstelling van het water en de hoeveelheid sulfaat die erin zat, stonden soms de vlammen op het water. Het was letterlijk een poel van vuur. Nou, zonder daar te diep op in te gaan, lijkt het me nogal voor de hand liggend dat dit belangrijke informatie is als we dit gedeelte op een goede manier willen interpreteren. Een ander voorbeeld. Er bestaat iets als de wet van de eerste vermelding. Als iets voor het eerst in de Bijbel vermeld wordt, dan in latere situaties als hetzelfde woord opnieuw gebruikt wordt, dan heeft dat vaak dezelfde betekenis als de eerste keer. Nou, in Openbaring komen we Jezus tegen met een boog in zijn hand. En de eerste keer dat het woord boog in de Bijbel vermeld wordt, is bij Noach. De regenboog. Een beeld van een verbond wat gesloten wordt. Dus als Jezus komt met een boog in zijn hand, dan komt hij niet met een pijl en boog om mensen neer te schieten. Nee, dat is een beeld, het is symboliek voor een verbond wat hij komt brengen. Jezus vergeleek het koninkrijk als een mosterdzaadje, een klein zaadje met de potentie om uit te groeien tot het grootste gewas. Er stond een handjevol mensen bij het kruis van Jezus en nu groeit het koninkrijk van God en gaat het de hele aarde over. Het koninkrijk is als gist, dat is een andere gelijkenis. En dat gist, dat zal het hele deeg doorzuren. En dat is de tijd waarin we nu leven. De kennis van de heerlijkheid van God is de hele aarde aan het vervullen. We hebben een hoopvolle toekomst en er is geen dreigende donderwolk in de toekomst. Nou, dat was even mijn uitstapje naar het boek Openbaring. Persoonlijk ben ik van mening dat interpretaties van in het bijzonder dit boek als een suggestie gebracht moeten worden en niet als een zekerheid. Ik neig naar deze uitleg van dit boek zonder daar al te absoluut in te zijn. Op het moment dat we stellen dingen zeker te weten hierover hoe het allemaal zit, dan komen we wat mij betreft in de gevarenzone.
Ik hou graag een open en een lerende houding en ik blijf open voor correctie, groei en nieuwe inzichten. Goed, dat was het voor deze aflevering. Bedankt voor het luisteren weer en tot de volgende keer. Je luisterde naar een aflevering van de Foundation for Life podcast. Via onze website zijn er verschillende mogelijkheden om toegang te krijgen tot meer onderwijs. Zoals onze e-courses, de verschillende boeken die we hebben uitgegeven. En via ons YouTube kanaal zijn al onze conferenties terug te kijken. Als je ons wilt ondersteunen, dan kan dit door deze podcast te delen of te liken. Of door middel van een gift via onze website www.foundationforlife.nl.